Ja, misschien zullen we dat wel weer doen. Want ja, wij vinden toch dat dit jet bij onze tradities, Zwarte Piet. En ja, die mensen die hebben gewoon helemaal niks te zieken. Dus ja. Er zijn een heleboel mensen die zeggen dat de vrouw het bot aan het veroordelen is. Die zeggen ongerust meisje en terecht zelfs. En ja, dat leidt heel vaak van dat men toch zich vast wil horen aan hoe goed dat het vroeger weer, de vroegere tradities. Heel begrijpelijk. Dus ik kan me ook wel voorstellen van dat die mensen zich bedreigd voelen terwijl wat er nou gaande is rondom deze hele discussie. Ja, het zit vol het jipper. Het zijn natuurlijk al je van dat soort dingen. Nou, als het nou weer just, je hoort wel wat er een vrouw van de politie die met een hoofddoek die wat in het gelijk stelt omdat dat discriminatie weer. Het slaat gewoon helemaal nergens op. Het ben helemaal gek in dit land aan het worden. En mensen zijn gewoon helemaal zat. Cultuur is altijd in beweging, tradities veroordelen erin van het tijd. En ik snap heel goed dat dat moeilijk is, dat iets wat zelf zo mooi vindt, dat het in deze tijd dat er zo oors naar jongen wordt. Maar ik denk dat het ook belangrijk is om te begrijpen dat sommige mensen daar wel wat meer moeite mee hebben. Ben je hem dan ook bang voor boetelanders in het algemeen? Nee, want er ben ik nog boetelanders die zich wel aanpassen. Alleen de mensen die passen zich net aan. En ik denk, als mensen zich net aanpassen, nou, dan kunnen ze beter op zich nog een oorlog. Er zijn nog 400 landen op de wereld. En dat is misschien veel beter dat ze daarheen gaan. Nou, ik denk dat de meeste mensen net zo extreem binnen. Dat iedereen wel een beetje begrijpt van dat vechterij om dit soort van zaken, dat zit niet zo volop. Ik denk dat we met elkaar wat verstandig moeten wijzen. Moeten begrijpen dat een feest als dit, een traditie, dat het verhoort in de rin van de tijd. Dan moeten we net een moeilijk goed doen. We moeten echt net alles maar vast willen timmeren. Zoals naar 50 jaar geleden, hoe het feest er toen zegt. Alles verhoort met de tijd. En wij ook. En ik denk dat dat belangrijk is om vast te houden.